Amen. Amen. Test. Testing. Test. When explained, the parables would be the clearest illustration of truth. Is that okay? Test. Me? When explained, the parables would be the clearest illustration of truth. Parable which was to... Good? Okay. Song. Nice to know. In our study of parable teaching, In onze studie van het leren over gelijkenissen, we discovered how the word itself was formed in the Greek. toen hebben we geleerd hoe het woord zelf in het Grieks is opgebouwd. We've discussed the Septuagint, which was the Septuagint, the Greek Old Testament. We hebben gesproken over de Septuaginta, het Griekse Oude Testament. We've discussed how lexicons are used. We hebben gesproken daarover dat er lexicons worden gebruikt. The number coding that's found in Strong's. De nummering in Strong's woordenboek, Strong's lexicon. And then from the word parable, En dan van het woord parabel, gelijkenis, which really just means to throw something near to something else. wat alleen maar betekent iets in de buurt gooien van, dichterbij gooien van iets anders. We get this more complex definition of juxtapositioning. Gingen we verder naar een moeilijkere definitie, namelijk juxtapositionering. And juxtapositioning is forcing two contrasting thoughts or ideas together. En juxtapositionering zorgt ervoor dat twee tegenovergestelde dingen samen moeten komen. For the express purpose of comparing one with the other. Om het ene met het andere te kunnen vergelijken. And the more you think about it, the more you see that's actually the definition of parables. En hoe meer we erover nadenken, hoe meer we beseffen dat dat werkelijk de definitie van een gelijkenis is. Then we started looking at some examples. En toen hebben we enkele voorbeelden bekeken. And we went to some passages that we're all familiar with, Daniel 11, verse 40, 41 and 42. En we zijn naar enkele passages in de Bijbel gegaan die allemaal bekend zijn. Bijvoorbeeld Daniel 11, 40, 41 en 42. What we could see En wat we daar konden zien, is that verse 40, is dat vers 40, 41 41 and 42 en 42 are compare and contrast verses. zijn vergelijk- en in contrast brengversen. And I explained how that worked. En ik heb uitgelegd hoe dat werkt. Even though verse 40 is dealing with the king of the south, Hoewel vers 40 over de koning van het zuiden gaat, and verse 41 is dealing with the glorious land, vers 41 over het sieraadland we could gaat, see how you could compare the two. hebben we toch gezien hoe we die twee versen met elkaar kunnen vergelijken. And how did we do that? En hoe doen we dat? What aid did we use? Welk hulpmiddel hebben we gebruikt? We looked at the word also in verse 41. We hebben naar het woord ook gekeken in vers 41. And I'm suggesting the word also En het woord also of ook, wat er staat, dat stel ik voor dat, in this context does not just mean following. stelt niet alleen maar een volgorde voor, dus daarna. Or sequence. Dus ja, een volgorde, dat het daarna komt. It, in this context means in the same way. Het betekent ook op dezelfde manier. So how this opponent is brought down, this opponent is brought down in the same way.
Dus hoe de tegenstander in vers 40 nedergeworpen is, zo zal ook de tegenstander in vers 41 nedergeworpen worden, op dezelfde manier. Das sind die gleichen, geschah auf die gleiche Art und Weise. And we could see that because both empires are federations. En we kunnen dat zien omdat beide koninkrijken federaties zijn. Quasi eine Föderation sind oder ein Bund, Een Bund ist, so wie die Bundesrepublik. And when you begin to do that, En als we dat beginnen te doen, you can begin to see that you can substitute words from one verse and bring them into another. dan kunnen we zien dat we bepaalde woorden van het ene vers in het andere vers kunnen brengen. Quasi ergänzen oder austauschen können. So we could get the word overflow Dus we kunnen het woord overstromen Wort überfluten. in verse 40 and bring it into verse 41. nemen vanuit vers 40 en het in vers 41 brengen. Die ist nach Vers 41. And we could get the word overthrown En we kunnen het woord nedergeworpen worden Das Wort unterwerfen. and bring that into verse 40. en dat naar vers 40 brengen. Compare and contrast gives you the ability to do all of that. Het vergelijken en in contrast brengen geeft u de mogelijkheid om dat allemaal te doen. And then we saw we can compare and contrast verse 41 with verse 42. En toen zagen we dat we vers 41 en vers 42 ook kunnen vergelijken en in contrast And we kunnen saw brengen. that the helper words that we could use were what? En we zagen dat het hulpwoord wat we daar kunnen gebruiken was wat? The chief of the children, De eerstelingen der kinderen. which is the first fruits. Wat ook wel de eerstelingsvrucht Because if they're is. the first fruit in 41, they're going to be the last fruit in 42. Want als er een eerstelingsvrucht in vers 41 is, dan is er een laatste vrucht in vers 42. Letzte Frucht sozusagen in Vers 42. Remember, what we're not saying is that these words are the compare and contrast. They're not. They're just aids to see us that it's working this way. Wat we dus niet zeggen is dat deze woorden, also en eerstelingen, het vergelijken en in contrast brengen is. Ze zijn hulpwoorden. En daarom, Let me not say it that way. laat me het niet op deze manier zeggen. We also saw that we can compare verse 40 with verse 42. It was a compare and contrast. En we zagen ook nog dat we vers 40 met vers 42 kunnen vergelijken en in contrast kunnen brengen. And how did we do that? En hoe hebben we dat gedaan? What word are we looking for? Welk woord kijken we naar? Not a word that's in the verses. Er is geen woord wat er in de versen staat. We employed a chiasm. We hebben een chiasme toegepast. Remember that? Herinnert u zich dat? And we saw En we zagen that we have south dat we het zuiden hebben, countries landen hebben, and then verse 41 en dan vers and 41 then in verse 42 en dan in vers 42 41 en dan 42. it says countries Egypt. hebben we landen Egypte. So we can see we have a chiastic structure. Dus we hebben gezien dat we een chiastische structuur hebben hier. Therefore we can compare and contrast verse 40 and verse 42. En daarom kunnen we vers 40 en vers 42 vergelijken en in contrast brengen. Now the reason for observing all of this De reden om dit te is observeren because we can now interrogate these verses or these histories is dat we nu deze versen of deze geschiedenissen kunnen ondervragen of onderzoeken. because if you know one history, Omdat als we één geschiedenis you can kennen, project that truth into a separate and distinct history. dan kunnen we dat op de volgende geschiedenis projecteren. Quasi die Dinge übernehmen. And you can do that separately and distinctly from current affairs or what's happening in the world. En dat kunnen we dan doen apart, zonder rekening te houden met dat wat er gebeurt in de wereld op het Because you're moment. allowing the Bible to define itself. Want we laten de Bijbel zichzelf uitleggen. Sich selbst zu definieren. So we saw how we can use this methodology through these verses, important verses. Dus we hebben gezien hoe we deze methodologie kunnen gebruiken in deze versen.
And then we went to verse 41, En toen gingen we naar vers 41. 41 haben wir uns angeschaut. and we could see we could do a compare and contrast there. En toen hebben we gezien dat we ook dat vers kunnen vergelijken en in contrast kunnen brengen. And what did we compare and contrast? En waarmee brachten we het in vergelijking en in Or contrast? whom did we compare and contrast? Of wie vergeleken we en brachten we in contrast? Many, Velen. and Edom, Moab, and Ammon. En Edom, Moab en Ammon. Moab und Ammon. And we're saying En we zeggen Wir sagen, that they're the same entity. dat ze hetzelfde zijn. We can compare them, We kunnen ze vergelijken, but we can also contrast differences. maar we kunnen ook contrast laten zien in hun verschillen. Because these escape Want deze ontsnappen and these are overthrown. en deze worden nedergeworpen. werden unterjocht. And we're saying that these are polar opposite experiences. En we zeggen dat dit tegenovergestelde gebeurtenissen zijn. Ervaringen. So what you can do, Dus wat we kunnen doen, knowing one, als we het ene weten, you can therefore understand the second. dan kunnen we ook de tweede begrijpen. Können wir die andere erkennen. It just so happens that the one that we understand the most is Edom, Moab, and Ammon, and who are going to escape. We know a lot about that group of people. En het is zo dat we Edom, Moab en Ammon het beste begrijpen en hoe zij zullen ontsnappen. And what Bible verses did we go to? En welke Bijbelteksten gingen we naartoe? We're in 11:41. We zijn in Daniel 11 vers Where else did we 41. go? Waar gingen we nog meer heen? So what verses did we go to when we started to think about Dus naar welke versen, welke Bijbelteksten identifying gingen who we these people are? Zu welchen Versen wir gegangen, wenn toen we over deze mensen nadachten? identifizieren, wer diese Leute sind? So we went to Revelation 17:2. Dus we gingen naar Openbaring hoofdstuk 17 vers 2. Where else? Waar gingen we nog meer heen? 18:4. En naar hoofdstuk 18 vers 4. And we also went to 2:20. En ook naar 2 vers 20. We looked at multiple verses, We hebben meerdere versen bekeken. and what we saw En wat we is that zagen, we can build a comprehensive picture of what this experience is and who it's talking about. is dat we een heel begrijpelijk plaatje kunnen maken van wat deze versen betekenen en waar het over gaat. We also used the Hebrew to define what this experience of escaping looked like. We hebben ook het Hebreeuws gebruikt om te bekijken wat deze ervaring van het ontsnappen precies And we is. saw it someone who is in a prison En we zagen dat het iemand is die in de gevangenis is, who escapes. die ontsnapt. So this escaping is someone who is in captivity and then is freed. Dus dit ontsnappen is iemand die in gevangenschap is en dan ontsnapt, vrij wordt. Und dann frei wird. And we're employing this methodology to define what it means to be overthrown. En we gebruiken deze methode dan om te kijken wat het betekent om nedergeworpen te worden. Was das Unterjochen oder Unterwerfen bedeutet. By definition, it's someone who was free and then is going to go into captivity. En per definitie moet dat dan iemand zijn die vrij was en die in gevangenschap komt. Du gehst dann in Gefangenschaft. Then we spoke about what captivity actually means. What does it mean to be in prison? En toen hebben we erover gesproken wat het eigenlijk betekent om in gevangenschap te zitten. Bedeutet das in diesem Gefängnis zu sein? And what is this prison house? En wat is deze gevangenschap? It's doctrine. Het is leerstellingen, doctrine. And when we looked at this concept of doctrine, En toen we keken naar het concept doctrines, we saw it's the doctrine of the king of the north. zagen we dat het de leerstellingen van de koning van het noorden zijn. And then what did we do? En wat hebben we toen gedaan? We did a compare and contrast, We gingen vergelijken en in contrast brengen. comparing the doctrine of the king of the north with whom? En waarmee vergeleken we de doctrine van de koning van The het doctrine noorden? of who? De doctrine van wie?
the king of the north, van de koning van het noorden. Wir haben es mit den Lehren des Königs des Nordens. because it's compare and contrast. Want het is vergelijken en in contrast brengen. So they're the same thing. Dus ze zijn hetzelfde. They're the same thing. Ze zijn hetzelfde. But there's contrasts. Maar er zijn ook contrasten. What's the opposite of true? Wat is het tegenovergestelde van waar? False. So this is leugen. the false Dus dit is de and this is the true. onware en dit is de ware. Christ Christus and Antichrist. en antichristus. And then we discussed what those opposite doctrines were. En toen hebben we besproken wat deze tegenovergestelde leerstellingen zijn. Sabbath Sunday, Sabbatzondag, the state of the dead, where you sleep or you're awake, de staat van de doden waar je slaapt of dood bent. Oder weiterlebt. and the subject of time, En het thema whether you tijd. understand the time or you don't understand the time. We begrijpen de tijd of we begrijpen het niet. Whether you make the time visible or you try to hide the time. Of we de tijd laten zien, zichtbaar maken, of omdat dat we het proberen te And we verbergen. discussed how for each of these two groups we could explain the experience that they're going through. En we hebben gekeken For each of these two groups, en we hebben uitgelegd dat voor we could deze twee explain groepen the experience that they're going through. we kunnen uitleggen de ervaring waar ze doorheen gaan voor deze twee groepen. Sunday keeping people Zondagsvierende mensen Die Menschen, die den Sonntag halten, will come over to Sabbath keeping. komen tot het houden van de They Sabbat. won't listen to seducing spirits. Ze luisteren niet naar verleidende geesten. dann zuhören. And at the right time, they will hear the voice and obey it. En op de juiste tijd zullen ze de stem horen en het gehoorzamen. But this group, the many, Maar deze groep, de velen, they will go from Sabbath keeping to Sunday keeping. zij zullen gaan van Sabbat vieren naar zondag vieren. They'll be listening to seducing spirits. Ze luisteren naar verleidende geesten. And they'll reject that this is the time of God's visitation. En ze zeggen dat dit niet de tijd van Gods bezoeking is. And then we went to, I think someone shouted it out before, En toen gingen we, ik denk dat iemand dat al gezegd heeft, we went to Daniel chapter 2. toen gingen we naar Daniel hoofdstuk 2. And what did we do? En wat hebben we daar gedaan? We employed compare and contrast. Daar hebben we het vergelijken en in contrast brengen gebruikt. We saw two parallel kingdoms, We zagen twee parallelle koninkrijken, Königreiche gefunden, die parallel verlaufen. the mountain kingdom and the statue kingdom. namelijk het koninkrijk van de berg en het koninkrijk van het beeld. Königreich der Statue. And we saw from each kingdom En we zagen van elk koninkrijk Festgestellt, something was cut out. dat er iets werd uitgehouwen. There was a stone cut out from one kingdom and wheat cut out from another. Er werd een steen uitgehouwen uit het ene koninkrijk en koren We also uit saw het that andere. the stone We zagen ook dat de steen was used in a unique way op een unieke manier werd gebruikt, because it was seen to parallel the wheat. want het leek gelijk te staan, We could see that it paralleled the wheat. want we konden zien dat het gelijk stond aan het But it was tarwe. also identified as being the tool that was used to extract the wheat. Maar we zagen ook dat het gereedschap was wat het koren of het tarwe eruit trok, eruit bracht. So often we talk about symbols having more than one meaning. En heel vaak spreken we erover dat symbolen meer dan één betekenis kunnen hebben. And that's the principle that we were using. En dat is het principe dat we hier ook gebruikten. The stone symbolized two different things. De steen symboliseert twee verschillende dingen. A tool to extract wheat, Een gereedschap om tarwe uit het beeld te trekken, but also a symbol of a group of people that was separate and distinct or taken from the kingdom. maar ook het symbool van een groep mensen die apart zijn en genomen werden uit het koninkrijk. dem Königreich herausgenommen wurde. So the stone is the same as the wheat, Der Dus de steen is hetzelfde als het tarwe, but the stone is also the tool that's used to take out the wheat.
Maar de steen is ook het gereedschap dat ervoor zorgt dat de tarwe eruit getrokken wordt. Getrennt wird. We also looked at proof texting. We hebben ook gekeken naar You remember we bewijstekstvoering. saw 3 options, Ik weet, we zagen 3 opties. 3 Möglichkeiten gibt. A, B en C. A, B en C. A, A, you proof text the word. we doen bewijstekstmethode met een woord. Zu dem Wort selber Verweis stellen muss. Here's the word, Hier is het woord. and there are words that precede and follow it. En er zijn woorden die ervoor en erachter komen. This is option A. Dit is optie A. What's option B? Wat was optie B? You proof text the associated words. We doen bewijstekstvoering met de woorden daaromheen. Belegtexten wusst. Option C, En optie C, Möglichkeit C. you look at the word kijken we naar het woord and you think about the concept of it. en we denken na over het concept daarvan. And then you take this concept Und dann nimmst du dieses Konzept En dan and nemen we you dit proof text concept that. en we doen daarmee bewijstekstvoering. dahinter quasi Belegtexten. And we gave an example, En we gaven een voorbeeld, which was the daily. wat het dagelijks is. Het gedurig. We saw that it comes 104 times in the Bible, We zien dat het 104 keer voorkomt in de Bijbel. and it's used 5 times in the book of Daniel. En het wordt 5 keer gebruikt in het boek Daniel. And when William Miller proof texts, En toen William Miller deze bewijstekstmethode gebruikte, he's going to use option B, neemt hij optie B. Möglichkeit B. but in a very subtle way, he's also going to use option C as well. Maar op een hele subtiele manier gebruikt hij eigenlijk ook optie C. So that's a brief summary of what we've been discussing, Dus dit is een korte samenvatting van dat wat we hebben and I'm bediscussieerd. hoping we're becoming more familiar with using this methodology. En ik hoop dat we steeds meer makkelijker deze methode So I want to gebruiken. discuss another principle, another rule that we find very helpful, En ik wil graag nog een regel bespreken die wij heel grote hulp vinden. and that's the rule or principle of first mention. En dat is de regel of het principe van de eerste keer dat het genoemd wordt. So hopefully this is relatively straightforward. Ik hoop dat dit redelijk duidelijk is allemaal. So what we're going to do is look at a word and see where its first mention is. Wat we doen is dat we kijken naar een woord en dan kijken waar het de eerste keer genoemd wordt. Schauen, wo es als erstes erwähnt wird. Now to do this you need a concordance. Om dit te doen hebben we een concordantie nodig. Depending on what Bible version you're going to use, you'll come up with different answers, of course. En afhankelijk van welk Bijbelvers we gebruiken, komen we met verschillende antwoorden uit natuurlijk. This is always difficult when you're dealing with a foreign language. Dit is altijd moeilijk als we met een andere taal ook rekening moeten houden. And the other thing that I want to add En het volgende wat ik wil toevoegen, Hinzufügen möchte, is that even in the English, dat zelfs in het Engels, when we're doing prophetic studies, some Bible versions are better than others. als we profetische studie doen, sommige vertalingen And I beter zijn want dan to andere. recommend that the King James En ik wil jullie aanbevelen dat de King James versie James Bibel, is a much more reliable and systematic Bible version for prophetic studies. dat een hele goede en systematische Bijbelvertaling is voor profetische studie. die Art und Weise, wie die King James strukturiert ist viel besser, prophetische Studien durchzuführen. So what we're going to do is we're going to see how first mention works. Dus wat we gaan doen is dat we gaan kijken hoe deze regel de eerste And keer we're going to actually noemen do it through the word parable. gebruikt wordt, werkt. En we gaan het door het woord gelijkenis So doen. we're not going to concern ourselves with the original Greek or Hebrew. We won't do it that way. We gaan nu niet nadenken over de originele Griekse of Hebreeuwse woorden So daarvoor. we're going to the English. Maar we blijven in het Engels. Englische an.
And we'll see where this word first comes. En we gaan kijken waar dit woord de eerste keer wordt Und wir genoemd. gucken, wo das Wort zum ersten Mal erwähnt wird. So before we do that, En voordat we dat gaan doen, the purpose of this tool, this methodology, en het doel van deze methode is we're going to see that the first mention of a word is dat de eerste keer dat een woord genoemd wordt, daarvan zullen we zien is going to be used for a specific purpose. dat dat een speciaal doel dient. The first mention De, will define de eerste keer dat genoemd wordt, zal definiëren wat de betekenis is. or the idea or principle or concept behind that word. Of het idee of het concept of wat daarachter ligt, achter dit woord. The reason why this becomes difficult En de reden dat dit moeilijk wordt, is because when you see how these words are used later on in scripture, is als we zien hoe deze woorden later in de schrift gebruikt worden, in de Bijbel, they're often used in different ways. dan worden ze vaak op verschillende manieren gebruikt. And the other ways that they're used En de andere manier waarop ze gebruikt worden, may not appear in agreement lijkt with its misschien, first usage. lijkt misschien niet in overeenstemming te zijn met de eerste keer dat het gebruikt werd. Erscheinen, wie die Bedeutung im ersten Wort es eigentlich festlegt. So you're left with a dilemma. Dus dan worden we met een dilemma, zitten we dan. Vorgesetzt. Either you trust the rule that it's working properly, Of we vertrouwen de regel dat het echt goed werkt. and the problem is your limited understanding, En het probleem is ons gelimiteerde begrip. or you trust your understanding, your ability to read properly, Of we vertrouwen daarop dat we goed kunnen lezen zelf. Auf korrekte Art und Weise liest. and you say the rule doesn't work. En we zeggen dan dat de regel niet werkt, Regel funktioniert. niet functioneert. So they're the two options that you're going to be faced with. Dat zijn de twee opties die er zijn. To give you confidence in this rule, we'd have to go through a number of examples and see how they work before you could begin to really trust. Om u vertrouwen te geven in deze regel moeten we eigenlijk door een paar voorbeelden gaan om te laten zien dat het echt werkt. Dan kan u er vertrouwen in hebben. Wo das funktioniert, damit ihr das sehen könnt. Now I know that many of us here already understand this rule and accept it as valid. En ik weet dat velen van ons die hier zijn deze regel al kennen en hem ook But aangenomen there are some of hebben. us who have perhaps heard of it but are not sure how it works, and others who have never heard of it. Maar ik weet dat er ook anderen zijn die er misschien wel van gehoord hebben, maar niet zo zeker weten hoe het functioneert. En er zijn misschien zelfs wel mensen die So het nog what nooit we're going to gehoord do is hebben. this. Dus wat we gaan doen is dit. We're going to go to the Bible verse where this word is first mentioned, We gaan naar het Bijbelvers waar dit woord het eerst gebruikt wordt. Zum ersten Mal verwendet wird. and we're going to use one of William Miller's rules and allow the Bible to define itself. En we gaan een van William Miller's regels gebruiken en we laten de Bijbel het zichzelf uitleggen. You remember we looked at the word parable, Weet u nog dat we naar het woord gelijkenis keken? Dass wir uns das Wort Gleichnis angeschaut haben. and we defined it from the original Greek, En we hebben het gedefinieerd vanuit het originele Grieks. Des Griechischen. para Para, Das Wort para, means en dat betekent near, das bedeutet nahe. dichtbij. bowl En bol Das Wort bol means to throw. betekent gooien. We're becoming Greek scholars already. We worden echt al Griekse How easy it is to wijsgeren. learn. Het is zo makkelijk te So leren. that's useful. En dat is heel erg It gives us nuttig. one way of defining a word. Het geeft ons een mogelijkheid om een woord te definiëren. definieren können. Now we want to see how the Bible is going to define this word, how it's going to use it. En nu willen we zien hoe de Bijbel dit woord definieert, hoe het gebruikt. Wie sie es nutzt. So you're not going to find a verse En we gaan geen vers vinden Vers finden, that says parable equals something. waar staat geschreven parabel of een vergelijkenis is het volgende. Sometimes you do, but it's not often. Heel vaak, soms gebeurt het wel, maar niet zo So vaak. how are we going to define what parable means? Dus hoe gaan we dan kijken wat gelijkenis betekent? bedeutet, oder was das Wort Gleichnis bedeutet.
We're going to see how it's used in this verse We gaan kijken hoe het gebruikt is in dit vers. by seeing its context. Door naar de context te kijken. So we're going to look contextually what parable means at the first time it's used. Dus we gaan door de context bekijken wat een woord gelijkenis betekent in de Bijbel. And then if it's a true principle, a true rule, En als het dan een echt principe, een echte regel is, every time you see the word, dan elke keer als we dit woord zien, it would always have that connotation or that definition. dan moet het altijd dezelfde definitie hebben, dezelfde betekenis. So hopefully that's clear. Ik hoop dat dat duidelijk is. So I've given you enough time to find out what the verse is. Ik heb u nu genoeg tijd gegeven om uit te vinden welk vers het is. Did anybody find it? Heeft iemand het al gevonden? You need a phone or a computer. We hebben een telefoon of een computer nodig. So for those who didn't do it, En voor hen die het niet gedaan hebben, we did it up here while we were talking. wij deden het terwijl we hier aan het praten waren. Numbers Nummerie 23 verse 7. Nummerie 23 vers 7. So hopefully we all agree with that. Ik hoop dat we het daar allemaal mee eens zijn. Mit all dem dass wir damit übereinstimmen. So he says, Exodus 20 verse 4. In the English? Er zijn ook mensen die zeggen nee in Exodus So 20 this is where vers it becomes 4. complex when we start dealing with different languages. Komt het al een keer voor. Het is schwierig, wenn wir mit verschiedenen Sprachen uns auseinandersetzen. Het wordt moeilijk als we met different Bible verschillende versions. talen bezig zijn en verschillende Because you Bijbelversen. will end up getting different answers. Want we krijgen echt andere antwoorden. So if you give me the grace to stay with the King James, Dus als jullie het mij toelaten om bij de King James te blijven, Die Gnade erweist, dass ich mich an den King James halten kann. those of us who have studied prophecy using the King James, en zij die de King James hebben gebruikt toen ze profetie bestudeerden, Der King James. even though it's not perfect, en ook als het niet perfect is, it appears to me and others I've spoken to be the most reliable Bible version for prophetic studies. dan leek het mij en ook anderen die ik gesproken heb de meest betrouwbare versie om Bijbelstudie te doen, profetisch Bijbelstudie. Wenn es das Studium von Prophetie geht. I don't say that to infer that all other Bible versions are not good or not useful. En ik zeg dit niet om te zeggen dat andere Bijbelversies niet goed zijn of niet bruikbaar zijn. So we'll go to Numbers 23:7. En we gaan nu naar Nummerie 23 vers 7. Before we read, En voordat we gaan lezen, I want to highlight something. wil ik iets laten uit. Ja, Now, I don't know if Laat you zien. have little subtitles in your Bible. ik weet niet of jullie kleine tussenkopjes people do. hebben in jullie Bijbel. Sommige mensen hebben dat. You'll have quickly seen, or you already know, that this is the story of Balaam. Dan heeft u al gezien dat dit het verhaal van Bileam is. Dass es sich hier die Geschichte von Bileam geht. So, as we start thinking about this story about Balaam, En als we over dit verhaal over Bileam gaan nadenken, when you go to 23 verse 7, als we naar hoofdstuk 23 vers 7 gaan, what you'll notice wat u zult zien, is, again, if you've got these subtitles or subheadings, dus als u deze tussenkopjes hebt, Was meinte, waren diese Überschriften. Gibt ja manchmal so Überschriften, ja? in my Bible it calls it oracles. dan noemt mijn Bijbel het orakel. In meiner Übersetzung Bileams erste Prophezeiung. Or statement. Oder erstes... Dus ja, in And it uitspraak. calls it the first oracle. Und hier wird es die... Het eerste orakel noemt het. I don't want to zijn say Bijbel. prophecy, I just want to make the first statement that he wants to do. Okay, En ik also wil das- niet die profetie Überschrift zeggen, hier ik wil de ist eerste Bileams uitspraak die hij So if it's the doet. first, you know that he's going to give a series of these now. En als dit de eerste is, dan weten we dat er nog meerdere komen. folgen. Balak, the king of Moab, has asked Balaam to curse Israel.
Balak, de koning van de Moabieten, heeft Bileam gevraagd Balak, der König von Moab, om de Israëlieten te vervloeken. Israël zu verfluchen. And these oracles En deze is the statement that uitspraken Balaam makes about the curse that he's bringing upon Israel. is wat hij zegt over wat hij over Israël gaat So zeggen. these oracles are the curses that Balaam brings upon Israel. Dus deze orakelen zijn wat de vloek die Bileam over Israël He brengt. says, say something bad about them, and so Balaam says something. Hij zegt, zeg iets slechts over ze, dus Bileam zegt wat. And he does this a number of times. En hij doet het een paar keer. So 23:7 is the first time he makes his speech about Israël. En 23 vers 7 is de eerste keer dat hij iets zegt over Israël. And you know that the curse ends up being a blessing. En we weten dat de vloek uiteindelijk een zegen wordt. Zu einem Segen wurde. So what I just want to give you is some Bible verses. Wat ik u wil geven is een paar Bijbelversen. I've given you verse 7. Ik heb u vers 7 gegeven. There's verse 18. En dan vers 18. And then there's 24, En dan vers 24. 3, Of 24 vers 3. 15 and 20. En ook vers 15 en And then I think 20. 21 and 23. En ook vers 21 en 23. So in all you have 7 verses. In totaal hebben we dus 7 versen. Gesamten haben wir hier 7 Verse. And I'm saying that's a symbol. En ik zeg dat dat een symbool is. Ein Symbol darstellt. The number 7 Het nummer 7 is a symbol that can have different connotations. is een symbool wat meerdere betekenissen kan And hebben. the one that I want us to think of En degene die ik wil dat we erover nadenken, is complete. is compleet. Volledig. So what I want us to see, Dus wat ik wil dat we zien, that these series of curses which end up being blessings dat deze serie van vervloekingen die uiteindelijk zegens zijn, are seen in these 7 verses in deze 7 versen worden gezien. when we consider this word parable, Als we nadenken over het woord gelijkenis, indicating dat het that identificeert whatever he's saying dat wat hij ook zegt, comes to its completion dat tot zijn vervulling komt, dat het compleet is. over these 2 chapters and these 7 verses. Binnen deze 2 hoofdstukken in deze 7 versen. But we're going to look at a number of these verses Maar we gaan naar een aantal van deze versen kijken to try to help see the context of what parable means. Also, wir om haben naar de context te wir kijken schauen wat uns het einige woord Verse gelijkenis an, nou damit wir betekent. Den Hintergrund bekommen, was das Wort Gleichnis bedeutet. So we'll read verse 7. Dus we gaan nu vers 7 lezen. Da begann Toen er hief hij zijn Spruch- spreuk op en zeide... Da begann er seinen Spruch und Toen hief hij zijn spreuk op en zeide... Uit Syrië heeft mij Balak, de koning der Moabieten, laten halen... van het gebergte tegen het oosten, zeggende... Kom, vervloek mij Jacob en kom, scheld Israël. En het woord spreuk is in het Engels parable, And then gelijkenis. verse 8 is Balaam's response where he says, how can I curse someone if God hasn't cursed them? En in vers 8 antwoordt Bileam eigenlijk... wat zal ik vloeken, dien God niet vloekt? And then he begins his oracle. En dan begint hij zijn redevoering. By the time you get to verse 13, En als we dan bij vers 13 komen, Vers 13 schauen, he begins his second oracle. dan begint hij zijn tweede redevoering. And so verse 18 here is his second oracle. Dus vers 18 is in zijn tweede. What you can do is you can take Reden. all of these verses and break them down into the various oracles that he's doing. We kunnen al deze versen nemen en ze in de verschillende redevoeringen die hij houdt opdelen. oder sie unterteilen können. So, just for curiosity, do we know how Alleen- many oracles he mentions or he does? Alleen maar uit de nieuwsgierigheid hoor. Weten we hoeveel keer Bileam spreekt?
It's 4. Het is 4 keer. So by the time you get to 24, Dus als we bij hoofdstuk 24 komen, verse 15, vers 15, he's come to his final oracle. dan is hij bij zijn laatste redevoering. Seine letzte Aussage. So when we look at the word parable, because it's going to be done in these 7 verses indicating completeness, Als we dus naar het woord gelijkenis this word kijken, parable Also das Wort dus het woord is going to gelijkenis be given wordt gegeven over 4 oracles ten tijde van 4 redevoeringen. In 4 and redevoeringen. it's going to take 7 verses to do that. En er worden 7 versen zijn er nodig om dat te doen. das zu beschreiben. And I'm saying 7 is a symbol of completeness or perfection. En 7 is een symbool voor compleet zijn of perfectie. Vollkommenheit ist. And the number 4 En het nummer 4 itself has various symbolic meanings attached to it. heeft ook verschillende betekenissen in zich zitten. And again, it has this connotation of completeness. En ook dit heeft het stukje compleet of perfect in zich. There are 4 oracles, 7 verses with the word parable. Dus er zijn 4 redevoeringen en 7 versen om dit te vervullen. So to understand what parable means, En om te begrijpen wat het woord gelijkenis betekent, when he says, I took up my parable, toen hief hij zijn spreuk op, of zijn gelijkenis op, we begin to understand the context of what he's talking about. dan beginnen we de context te zien waarin hij spreekt. Oder zu welchem Umstand das sagt, der Kontext dahinter. So when Brother Jonathan wanted to translate this phrase when I said Balaam's first oracle, Toen broeder Jonathan zijn eerste orakel wilde vertalen, Bileams erste Aussage. he wanted to change that word oracle to prophecy. toen wilde hij het woord orakel in profetie veranderen. Übersetzen mit Prophetie. Because that's really what an oracle is. Want dat is eigenlijk wat een orakel is. It's a prediction of something that's going to happen. Het is een voorspelling van iets van wat gaat gebeuren. So you're probably aware, Dus u bent zich er misschien bewust van. in ancient times, before you go to battle, In vroegere tijden, voordat we de oorlog ingingen, Bevor man in eine Schlacht zog, a general or a captain would go to an oracle to get counsel. dan zou een generaal of een kapitein naar een orakel toe gaan om raad te vragen. Yes. eins wäre zum Beispiel das Orakel von Delphi. Perhaps the Eentje story is that we're bijvoorbeeld het familiar orakel with van is the witch Delphi. of Endor. Oder anders, die Of Hexe von Endor. de What heks she van speaks Endor. is her oracle. Endor. Wat zij spreekt is een orakel, de heks van Endor, waar Saul heen gaat. Ihr Orakel. Now, that phrase is not in the Bible itself. It's something that's added to break the sections down. En deze zin zeg maar, is niet in de Bijbel zelf, het is een tussenkopje. Without reading through many of these verses, Maar zonder deze versen allemaal te lezen, Viele Verse jetzt hier betrachten, I think all of us would agree zullen we allemaal overeenstemmen überein, that each one of these statements that Balaam makes dat elke van de uitspraken die Bileam doet, Bileam tätigt, is in fact a prophecy eigenlijk een profetie is. eine Prophezeiung ist. about what the Lord is going to do with Israel. Over wat de Heer gaat doen met Israël. Tun wird. So I'd recommend that you read these 2 chapters and you'll see very clearly Dus ik beveel u aan om deze 2 hoofdstukken te lezen en u zult zien that what Balaam is doing, dat dat wat Bileam doet, in contradiction to what he's been asked to do, in tegenstelling tot wat hem gevraagd wordt te doen, Zu dem, was man ihn gebeten hat zu tun. is to prophesy about the prosperous future of Israel. is te profeteren over de voorspoedige toekomst van Israël. You can see that really clearly We kunnen dat heel duidelijk zien if you went to Numbers 24:17. als we naar Numeri 24, vers 17 gaan. If you read that.
Laten we dat lezen. Ik zal hem zien, maar nu niet. Ik zal hem aanschouwen, maar niet nabij. Er zal een ster voortgaan uit Jacob. Er zal een scepter uit Israël opkomen. Die zal de palen der Moabieten verslaan en zal al de kinderen van Set verstoren. Before we comment on that, Voordat we hier commentaar op maken, hebben, let's just go to verse 20 here. laten we nog even naar vers 20 gaan. Toen hij de Amalekieten zag, zo hief hij zijn spreuk op en zeide: Amalek is de eersteling der heidenen, maar zijn uiterste is ten You can see very verderven. clearly he's making a prediction of what's going to happen. We zien heel duidelijk dat hij een voorspelling doet, een voorzegging van dat wat gaat gebeuren. Amalek was the first of the nations, the most premier of the nations. Amalek was de eersteling, de meest belangrijke van de heidenen. Maar zijn uiterste, Should be one where he perishes. is ten verderven. And as you go through these verses, En als we door deze versen gaan, you'll see very clearly that his 4 oracles dan zullen we heel duidelijk zien dat deze 4 orakelen really is a singular prophecy eigenlijk 1 profetie is about Israel. over Israël. So in this situation, in this context, with this word, En in deze context, in deze situatie, met dit woord, when we see its first mention, als we zijn eerste benoeming zien, de eerste keer genoemd, the word parable, betekent het woord gelijkenis, its definition de definitie daarvan is that it's a prophecy. dat het een profetie is. So we could have read, Dus we zouden hebben kunnen lezen, when he looked on Amalek, he took up his prophecy. dan hadden we kunnen lezen, toen hij de Amalekieten zag, zo hief hij zijn profetie op. Verse 21. En vers He 21. looked on the Kenites and took up his prophecy. Toen hij de Kenieten zag, zo hief hij zijn profetie op. 21 we just read. En 21 hebben we net gelezen. The Kenites are strong. De Kenieten zijn sterk. Verse 22. In vers 22. But they shall be wasted. Maar ze zullen verteerd worden. 23. Vers 23. He took up his prophecy. Voorts hief hij zijn profetie op. Again, we could see it's a prediction. En weer zien we dat het een voorzegging is. So what I want us to see, Dus wat ik wil dat we zien, when we talk about the word parable itself dat als we over het woord gelijkenis zelf praten and how it's used in scripture, en hoe het gebruikt wordt in de schrift, and we follow this rule of first mention, en we volgen de regel van het eerste keer genoemd worden, whatever definition we see for the usage of that word, welke definitie we ook zien voor het gebruik van dit woord, you should be able to hold that definition every time that word is ever used. dan moeten we eigenlijk deze definitie van dit woord kunnen blijven vasthouden elke keer dat dit woord gebruikt gaat worden. So hopefully I've demonstrated that. Hopelijk heb ik dat goed kunnen That in its demonstreren. first usage it's referring to a prophecy. Dat het in de eerste keer dat het genoemd wordt, het een profetie is. And the problem that you and I face En het probleem dat we gaan zien, is that when you go to the Gospels, is dat als we naar de evangeliën gaan, that's not the only place, but if it's a convenient example, dat is niet de enige plek, maar het is een hele voor de hand liggende plek om heen te gaan. and Jesus begins to speak in parables, En de Heer Jezus gaat praten over gelijkenissen, we are more inclined dan neigen we daartoe to take those parables om deze gelijkenissen te nemen, and apply them at a moralistic level. dat we ze dan moreel uitleggen. Perhaps not even recognizing that they actually are a prophecy. En misschien herkennen we zelfs wel niet dat het eigenlijk een profetie is. And then, to make things worse, En dan om het nog erger te maken,
When Ellen White comments on these parables, Als Ellen White over deze commentaar geeft over deze gelijkenissen, what she does wat ze dan vaak doet, is in her explanation of them, in de uitleg ervan, Was sie in ihrer Erklärung über die Gleichnisse tut, she reinforces this concept that they should be understood at a moral level. dan legt ze nog meer kracht erop dat deze eigenlijk echt moreel uitgelegd moeten worden. Ebene zu lesen sind. So there's some tension Dus er is wat spanning Spannung. between how Ellen White approaches parables tussen hoe Ellen White gelijkenissen and how we would approach parables using this rule. hoe zij gelijkenissen ziet en hoe wij het gebruiken nu, Wenn wir diese Regel als we deze regel gebruiken. And my response to detractors from what we teach, people who oppose us, En mijn antwoord voor diegenen die tegen ons zijn, tegen ons spreken, verstehen wäre, is not that we deny a moral explanation of these parables, is niet dat we een morele uitleg van deze gelijkenissen tegenstaan of niet geloven. diese Gleichnisse verneinen oder ablehnen. we should not deny that truth. We moeten die waarheid niet niet I want to tegenstaan. challenge you and others with Maar wat ik wil is jullie en anderen uitdagen Herausfordern, is to search out the prophetic meaning of those parables. om ook de profetische betekenis van deze gelijkenissen te zien. And that's where it becomes difficult, En daar wordt het moeilijk. das ist schwierig. because we here at the end of the world Want wij hier aan het einde van de wereld are really not well trained in the use of parables, wij zijn echt niet goed getraind in het gebruik van gelijkenissen. and so we're only becoming familiar with them Dus we zijn er net een beetje, worden ermee aan gewend raken we. at their prophetic level. Op een We're profetisch. only becoming familiar with them at their prophetic level recently. It's not. We haven't been doing this for a long time. We zijn pas net een beetje bezig om te zien dat gelijkenissen ook profetisch zijn. We raken daar een beetje aan gewend net. We doen dat nog So niet we don't lang. have the answer for every single parable. Dus we At hebben least nog- I don't. Dus we hebben nog echt niet het antwoord voor elke gelijkenis die er is. So you have to decide: Dus u moet is beslissen, this a valid rule, is dit een goede regel, een ware regel? Fundierte Regel ist, if I take you to a New Testament parable, Als ik u naar een nieuwtestamentische gelijkenis breng, and if you can't readily see a prophetic fulfillment, en als u niet meteen een profetische vervulling daarvan kunt zien, does that mean there is not one betekent dan dat er geen and the rule profetische doesn't is work, en de regel werkt niet? or Of is it an indication is het een that you're not a indicatie good Bible scholar? dat wij nog geen goede Bijbelstudent zijn? kein guter Bibelwissenschaftler bist, And you need more training. En we hebben meer training nodig. Übung bedarfst. I'm suggesting it's the latter. En ik stel voor dat het het tweede is. Wir uns nahe, dass es das Zweite ist. We're really not good at studying our Bibles. We zijn echt niet goed in het bestuderen van onze The fact that Bijbel. we can't see things is indicative of our weakness. En het feit dat wij dingen niet goed kunnen zien, is een indicatie van onze zwakte. The fact that we can't see things Het feit dat we dingen niet kunnen zien, Dinge nicht erkennen, is indicative of our weakness. laat zien dat we heel zwak zijn. Is een indicatie van onze zwakte. darin, dass wir schwach sind. It's not a statement that this rule is invalid. Het bewijst niet dat deze regel niet waar is. Nicht korrekt ist. So it's all about your approach to the Bible. Het is allemaal, heeft het te maken met uw aanpak van de Bijbel. An die Bibel. I want to make a comment here Ik wil nog een commentaar maken, Was sagen? because we're in this passage, omdat we in deze passage zitten nu, which is a related but different point. wat gerelateerd is, maar een ander punt is. Verwandter Punkt, aber ein anderer. You remember I mentioned this yesterday. Weet u nog dat ik dit gisteren benoemde?
And I gave you the example. It was, I think, from the book of Acts, chapter 15. En ik gaf u het voorbeeld, ik denk dat het uit Handelingen hoofdstuk 15 kwam. Geschichte 15 gegeven. We went to Acts 15:15, We gingen naar Handelingen 15, vers 15. 15 gelezen. and this was James En dit was Jacobus Ging es um Jakobus. at the Jerusalem Council bij de council, de raad and his van te Jeruzalem. defense En zijn verdediging, Seine Verteidigung, that the Gentiles should be allowed to join God's church. dat de heidenen de kerk van God moeten kunnen, deel moeten kunnen worden daarvan. Gottes beizutreten. And he begins in verse 15 by saying, as it is written. En dat begint in vers 15 met, zoals geschreven is. Da lesen wir, wie sagt, wie geschrieben steht. And part of that discussion, if you remember, was about the Septuagint. En een deel van de discussie toen was over de Septuaginta. Ging über die Septuaginta. That James is quoting from a Greek Old Testament, not the Hebrew Old Testament. Dat Jacobus citeert uit het Griekse Oude Testament en niet uit het Hebreeuwse Oude Testament. Alten Testament. And in the King James, that's the Hebrew Old Testament that's translated from. En in de King James is het Hebreeuwse Oude Testament waaruit vertaald Wurde werd. das hebräische Alte Testament reingeschrieben. So when you compare the New Testament with the Old Testament, you'll see there are differences. Dus als we het Nieuwe Testament vergelijken met het Oude Testament, dan zien we dat er verschillen zijn. Dann sind da Unterschiede. And the Old Testament passage was Amos 9:11. En het Oude Testamentische tekst was Amos 9 vers 11. So we know it has prophetic significance through the symbology of the numbers. Dus we weten dat er profetische betekenis is door de nummers die we zien, de symbolen. And the point I wanted us to see, En het punt dat ik wilde dat we zien, Den ich möchte, den wir sehen, even though he's quoting from a Greek Old Testament, he paraphrases that. is dus zelfs dat als hij uit het Griekse Oude Testament citeert, hij dat toch parafraseert, alten griechischen Testament in eigen woorden schrijft. quasi in eigenen Worten zusammenfasst. So when we start thinking Dus als we hierover, about how Old Testament passages are used in the New Testament, dus als we erover nadenken hoe oud-testamentische teksten gebruikt worden in het Nieuwe Testament, Die Zitate aus dem Alten Testament verwendet werden, we see that they can be used in different ways. dan zien we dat ze op verschillende manieren kunnen worden gebruikt auf unterschiedliche Art und Weise verwendet werden können. Than their original context. dan in hun originele context. Ursprünglichen Kontext. So we're in Numbers 24:17. We zijn in Numeri 24, vers 17. 24:17. In 4. Mose 24:17. We already read this passage, We hebben dit al gelezen Abschnitt schon gelesen. and I want to make some comment on this. en ik wil hier wat commentaar op maken. Ich möchte hier dazu etwas sagen. Hier wat over There zeggen. shall come a star out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel. Er zal een ster voortgaan uit Jacob en er zal een scepter uit Israël I just read opkomen. the small bit. There shall come a star out of Jacob, and a scepter Ik shall las rise out of net Israel. uit vers 17. Vor aus Jakob und ein Er zal een ster voortgaan uit Jacob en een We scepter know uit this is a Israël. prophecy, We weten dat dit een profetie is. and it's connected to the final and fourth oracle. En we weten dat het verbonden is aan de vierde orakel van Bileam. verknüpft. Now, the reason why we want to read this passage and discuss it De reden dat we dit stukje willen lezen en erover willen nadenken, Unterhalten möchten, is because this passage is going to be used in the New Testament is omdat dit stukje wordt gebruikt in het Nieuwe Testament in an important and profound way. in een belangrijke en voor de hand liggende manier. Art und Weise. If you go to Matthew chapter 2, Als we naar Matthäus hoofdstuk 2 gaan, Matthäus 2 auf. so in Matthew chapter 2, Matthäus hoofdstuk 2, and again, depending on your subheadings, en het ligt weer aan, aan uw tussenkopjes, Überschriften an. you'll see it's a story about the wise men. dan zien we dat het een verhaal is, dat het over de wijzen uit het oosten gaat. Morgenland handelt. Your Bible might say magi. Misschien zegt hij van u de magiërs. Ja, also die Weisen. So it's either magi or wise men. Het is ofwel magiërs of wijzen.
If you go to verse 1, it actually says wise men in the verse itself. Als we naar vers 1 gaan, dan staat er eigenlijk in het vers wijzen. wird das Wort weise, also die Weisen benutzt. So these wise men are going to come from the east to Jerusalem. Dus deze wijzen komen uit het oosten naar Jeruzalem. The fact that they're wise, Het feit dat ze wijs zijn, Dass sie als weise betrachtet werden. what I'm suggesting we're able to do, wat ik voorstel dat what I'm we kunnen suggesting we're doen, able to do, Also ich denke, dass wir das auch so übernehmen können. is take that word wise is dat we het woord wijs kunnen nemen and proof text it en dat met de bewijstekstmethode kunnen using compare and contrast. nemen en dan kunnen vergelijken en in contrast kunnen brengen. So we'll take wise men, Dus we nemen wijze mannen, Matthew 2, Matthäus hoofdstuk 2, and then we'll take wise virgins, en dan nemen we wijze maagden. Matthew 25. In Matthäus 25. And we're going to compare and contrast En als we dan vergelijken en in contrast brengen, by saying that the men are the virgins. dat de mannen de maagden zijn. We could make other comparisons and see contrasting experiences if we chose to, but we're not going to. We kunnen ook andere, We could see contrasting experiences. we zouden ook contrasten kunnen zien in de ervaring. The virgins are Jews, De maagden zijn Joden the wise men are Gentiles. They're contrasting. en de wijzen zijn heidenen. Dat is het contrast bijvoorbeeld. But I just want to pick up this concept that they're wise. Maar ik wil nu het gewoon laten zien dat ze wijs zijn. We can pick up this word wise and introduce other groups into this story as well. We zouden het woord wijs kunnen nemen en nog andere groepen erbij in kunnen trekken. So, what we're able to do, En waartoe we dus in staat zijn, even though we know these men are Gentiles, ook al weten we dat deze mannen heidenen zijn, and these are Jews, en dit zijn Joden, we can take this word wise kunnen we toch het woord wijs nemen Oder weise nehmen and use it as a symbol en we kunnen het als een symbool nemen to identify this group of people as being the wise. om te identificeren dat deze groep de wijzen zijn. als weise oder klug. And what I'm suggesting by that En wat ik daarmee suggereer, Vorschlagen, is that this group of people is dat deze groep mensen, Gruppe von Menschen, are now identifying this movement. dat nu deze groep No coincidence that deze they beweging give 3 voorstelt. gifts. En het is een toeval dat ze 3 geschenken geven. Geen toeval dat ze 3 geschenken geven. Of course, we can't prove that there are 3 of them, We kunnen natuurlijk niet bewijzen dat het er 3 zijn. but it's indicative that they are, if they have 3 gifts. Maar ja, het zal wel zo zijn als er 3 geschenken zijn. Dan kan dat heel 3 goed. tools, 3 helps. 3 gereedschappen, 3 hulpen. 3 Werkzeuge, 3 Doesn't say. Okay. 3 messengers. 3 boodschappen. Botschaften. So, these wise men Deze wijzen are going to be connected to the story of the birth of Christ worden in verbinding gebracht met de geboorte van Christus at the time of the end. in de tijd van het einde. And they're going to be studying the scriptures. En ze bestuderen de schrift. And what are they studying? En wat bestuderen ze? They're studying prophecy, Ze bestuderen but profetie. it's specifically the oracles of Balaam. En in het bijzonder de orakels van Bileam. They're studying the 4 oracles of Balaam, Ze bestuderen de 4 orakels van which are Bileam. parables. 4 gelijkenissen. And what they're going to do, En wat ze gaan doen, they're going to take this mission seriously en ze nemen deze missie heel serieus. Ernst nemen and use parables in the proper and right way. En ze gebruiken de gelijkenissen in de juiste manier. nutzen.
And we'll take up that study after the break. En we zullen hier verder over studeren na de pauze. Let's pray. Laten we bidden. Heavenly Father, we thank you for your watchcare and your goodness. Hemelse Vader, we danken u voor dat u naar ons kijkt en voor ons We thank you zorgt. that you have spoken about us in your word. We danken u dat u over ons gesproken hebt in uw woord. May each of us individually and collectively Mag elk van ons individueel en ook als collectief, identify with these wise men. dat we ons mogen identificeren met deze wijze mannen. We pray in Jesus' name. Dat bidden we in Jezus' naam. Namen Jesu. Amen. Amen.